toen kleine Johnny nog een Johnny was. Die tijd is al lang voorbij, hè? Ja, dat is al wel ruim 15 jaar geleden, TV Oranje toen destijds. Toen ben ik nog lid geworden, een hele tijd geleden. In ieder geval, ik ben toen bij Onroad Music ben ik toen terechtgekomen, platenmaatschappij. En ik heb na de single met Tina Trucker heb ik 2 singles uitgebracht. Zing met mij en Bij jou wil ik zijn. Maar ik heb heel goed nieuws, want vanaf volgende week komt een nieuwe single uit. Wat gaat het worden? Een keer heel iets anders. De laatste liedjes waren toch vrij up-tempo, maar nu heb ik het heel dicht bij mezelf gehouden. Liedje speciaal geschreven voor mijn dochter. Een beetje meer in de balladsfeer. Ja, het begint natuurlijk van heel klein, hè, van, dat ze geboren is. Maar op een gegeven moment moet je ze toch loslaten. Dat is eigenlijk een beetje het verhaal van loslaten en dat ze op de eigen benen moet gaan staan. Maar is je dochter al zo oud dan? Is al 6 jaar weer. Dus ja, nou goed, natuurlijk nog niet zo heel erg oud. Maar ik heb 9 jaar geleden toen een liedje voor mijn zoon gemaakt. Mijn zoon. Dus mijn dochter begon nu zoiets van, ja pap, nu is het mijn beurt. Hè? Dus ik zeg nou goed, inderdaad, dan is het nu ook echt jouw beurt. Ja, bijzonder. Het is altijd wel heel fijn om als artiest zeg maar, een thema te hebben. Een liedje wat je uitdraagt, wat heel dicht bij jezelf is. Dan kun je daar in ieder geval ook heel mooi je emotie in leggen. En nou goed, ik denk dat het zeker met dit liedje ook wel zeker is gelukt.